seconde even uit. Ja, skontjes even uit. Bloed een beetje hemel ben, no? Sorry, man. Ik heb wel klaar. Ik had je een paar keer de vroeger maar begonnen. Mijn hinder en mijn ook. En met de bakfiets. Nou, toen met mijn paken. Nou, toen die ben naar mijn teruggegaan. Nou, mijn heiden die had dat oorgenomen. En die met veerrieten vroeger had ze een proteïne. Dat we nou net meer. Toen ben ik begonnen in de strieënhandel. Nou ja, we zitten nog dik in de strieën. Zien auto's op het dik. En alles rollen, dus we mij net klaar. Dus het zit bij je echt in de game. Ja, ze kijkt wel serieus, ja. Het zit wel in de game. Ze komen hier al jaren. Hoeveel is het? Ah, die hebben mijn broekje door komen, dan vergeten de jas wel eens. Ik zo krijg Dan ze. bracht neem de jas wel, maar dan zit er tussen de strieën. Dan weer er wat hastig. Wat heb ik nog maar? Ja. Hier is Sean, hè? Ja. Maar ook een maandje zijn wij daar. Ik sleen naar Bob. Ja. Toen hast er nog een net over zelfs, jongen. Ja, wel wat nice. Ja, een boonhaan dus. Dus hij kamer hier altijd weer nog maar een lietsmannetje. Ja. Die doet toen ik als fanatiek. Ja. Deze man, die ponnetjes, ben alle even fanatiek. Ja? Ja. Ja. Ik ben één keer ongeluk gehad. Dat is dan een minder leuke kant van het verhaal. Want dan ben ik heel best voor wijk aan. Ik zit er nog. Ja. Nee, dat is dan wel het belangrijkste. Dan komt het samen wel? Dat is ook normaal. Ja? Dat is net naraden. Nee. Dat is minstens eigenlijk wat je gebeuren kan. Nou, gelukkig ging hem om. Ik heb niet wie zaak gehoord dat ik bij ze uitstap. Maar voor de rest weer er net heel vol meer van hoor. Nou ja, dat het, ja. Het is net een spectaculair truckersverhaal, maar dat zit wel op je netvlies vast. Vooral het laatste stukje. Ja. Hij is dan ik ben moeite om dan maar in te stappen in de vrachtwagen of hoe je dat? Nou ja, in het begin ja, je bent even wel wat oors op het dik. Ja, je moet dat er ook in. Ja. Ik bedoel, maar je kan wel bij de pakken elke keer zetten, maar ja, daar heb ik niks aan. Dan zit je niks meer op. Vooruit gaan. En net achterom gaan. Ja, in de spiegel, dat is wel eens handig, maar... Vooruit gaan. Morgens. Ja, er zit een stoeltje van die kleur. Ja, Dat laatste ritje, laatste officiële ritje. Nou? ik kom krijg van een kooi, joh. Iets had de hele dag niet sleept, ik weer de 4 uur laag. 4 uur. Dat stikt in de kop. Goedemorgen. Hey, Goedemorgen. hoe nu? Nou, die jas maar om, jongen.
Zeg je ja, jongen? Ja, de squad Nee, betrekken. mij ook net. Jazeker. Ja, betrekken. We hadden God lang. Bankje. Ja, dit hebben we net verwacht. Hè. Maar wel hartstikke mooi. Ja, Je bent er wat beduust van? helemaal. Ja, dat ging me net al. We gaan vannacht al haast naar de boot slepen. Nee. We heen toch dat er wat ging weer, maar wat wisten we net. Nee, dit is geweldig. Die Gerrit. Wat is dat nou voor man? Nou, hier qua praat kan er goed met mij komen, zei mijn kantine. Ja, maar ken je niks van. Is die mutsje wel kleer? Jawel. Jawel. Ja, Rustig, denk ik. Ik wil Heel er wel een rustig. beetje van zeggen. Gerrit Keesen die de baas wint, toen ben ik het en dan ga ik 25 jaar had ik mij hem omrand. En weet je wat er zei in het begin? Wie postel kan net. Dus dan kan je begrijpen hoe lang het er hier is dat er is net posten. Dat weet. Ja, we zijn allebei geen praters. En de jongste, daar kon ik vol meer mee. En qua praten ook. En we zijn ook al kwamen wat we dachten. Hè? En dat, maar die hoorden, dat kon, ja, dat weer wat minder. Ik denk dat er aan beter even op een dikke stafje, maar En is het dan ik voorbij Vlees? Zat ze dan iets die... Die heren? Ja. Vader is wees best al hard. Ja, ik ben omflying. Ik ben met 15 jaar ben ik hier begonnen. En nee, vader is best ben die heren om. Ja. Vielen dank. Geweldig. Ja?